Ah ja. Hallo. Oké, take 555. Het schijnt dat het niet gemakkelijk is. Je moet alleen op voorhand weten wat dat je wilt zeggen. Nu zegt het piep. Ah, daarnet zei het geen piep. Heb ik hier uit mijn bek staan piep. Zonder dat ik iets opneem. Oh my god. Oh my. Oh my. Oh my god. In het Vlaams. Oh mijn god. Dus, wat ik eigenlijk aan het doen ben, is een videolog aan het maken. Of tenminste, ik probeer dat. Ik ga daarmee starten. Ik heb een aantal dingen gezien op internet die wel heel leuk zijn. En ik ga ze proberen te doen samen met zoveel mogelijk mensen die ik ken. En ze gaan meewerken. Bye.